Opnieuw minder klachten over laagvliegoefeningen. Er is volgens Defensie meer begrip voor militaire oefeningen vanwege de oorlog in Oekraïne. Een jubileum voor Burger Zoo. De dierentuin zit namelijk al 100 jaar in Arnhem. Kijk, dan hebben jullie vandaag een ijsje en dat is een zeekoe. En gisteren was er nog hoop, maar vandaag werd het favoriete speeltuintje van meerdere kinderen in Nijmegen gesloopt. Kinderen moeten een goede speelplaats hebben in de buurt. Goedenavond. Afgelopen jaar zijn er minder meldingen gemaakt van overlast van laagvliegoefeningen van Defensie. Toch hebben veehouders er veel last van. Voor een varkenshouder uit Altforst is de maat vol. Keer op keer vond hij doodgedrukte biggen in zijn stal. Ze zijn allemaal leeg. Stil, hè? De stallen, vrije uitloopruimtes en de kraamhokken waar de paniek bij elke helikopter toesloeg. Die biggen horen die moeder naar buiten gaan. Die achtervolgen ze haar. De zeug die komt weer terug, want die hoort die biggen piepen. En die vertrapt ze daar. Die helikopters vliegen elke week wel boven zijn bedrijf. Met dus doodgedrukte biggen als gevolg. Dat is verschrikkelijk voor hem. Voor de dieren zelf natuurlijk ook. Maar ook voor hem als varkenshouder. Om dat iedere keer te moeten aanschouwen. Defensie heeft echt zijn uiterste best gedaan om mee te denken aan oplossingen. Aan het leveren van maatwerk. Van hoe kunnen we hier nou het beste mee omgaan? Niet vliegen was geen optie. Dus betaalde Defensie schadevergoedingen. Maar dat loste het leed niet op. Ze dan voor de deur stonden en het was hier weer raak met die helikopters. Ja, dan hadden we gewoon angst af en toe om naar binnen te gaan. Om te kijken van wat treffen we dadelijk weer aan. En wat trof u aan? Dode biggen. En wat doet dat met u? Veel. Hij voelt zich onder druk gezet door Defensie om te stoppen. Ja, we hebben natuurlijk op geen enkele manier gewild om hem het idee te geven dat wij hem onder druk zetten. Ik begrijp wel dat het voelde voor hem van ik heb geen andere keuze. Vindt u nou dat Defensie uw bedrijf kapot heeft gemaakt? Niet helemaal. Ze hebben ons ontnomen om boer te zijn. Ja, dat het aantal meldingen daalt, komt waarschijnlijk doordat er sinds de oorlog in Oekraïne meer begrip is voor militaire oefeningen. Na de piek tijdens corona zijn de klachten het afgelopen jaar weer gedaald. De oorlog in Oekraïne speelt daarbij waarschijnlijk een rol. Deze ontwikkelingen benadrukken het belang van het laagvliegen, wat wij in de oefengebieden ook doen. Maar Defensie weet ook dat lang niet iedereen die overlast heeft, het lukt dat te melden. Een simpele formulier is in de maak. Die moet het een stuk simpeler maken om een melding in te dienen. Waarmee ik ook hoop dat meer mensen bereid zijn om een melding te maken als zij overlast ervaren. Omdat de luchtmacht een beter beeld wil krijgen van die overlast. Wat niet betekent minder vliegen of minder herrie. Aan het eind van de rit moeten we het doen met de oefengebieden die we toegewezen hebben gekregen. En wil ik de analyses die we kunnen maken met de meldingen gebruiken om tot de meest optimale verdeling van de lasten van het vliegen te komen. Het is vandaag precies 100 jaar geleden dat Dierentuin Burger Zoo een plek kreeg in Arnhem. Nu, een eeuw later, wordt dit gevierd met onder andere ijs. Niet voor de dieren, maar voor de bezoekers. Kijk, dan hebben jullie vandaag een ijsje en dat is een zeekoe. De Caribische zeekoe staat centraal. Dankjewel. Gefeliciteerd met jullie verjaardag. Bij het feest dat de dierentuin al 100 jaar in Arnhem is gevestigd. Ja. Smaakt niet naar zeekoe, gelukkig. Ja. Alle bezoekers krijgen vandaag een ijsje in de vorm van een zeekoe. Dat zijn onze duurste kostgangers, want die eten kilo's andijvie per dag. Leuk, omdat er zoveel dieren zijn die je bijna niet kan zien, maar dat ze ook super snel gaan. Er zijn in onze geschiedenis meer dan 1000 leeuwen hier in het park geboren. En vroeger was dat echt heel moeilijk om met leeuwen te fokken. Tegenwoordig is dat heel succesvol. Zijn we zelfs in de situatie dat veel leeuwen aan de pil zijn of gesteriliseerd. Omdat er gewoon genoeg zijn in dierentuinen. Dat heel veel andere dierentuinen ja, dat kunstje niet beheersen. Burgers daar heel trots op was. En dat bijna alle leeuwen in heel Europa en Noord-Amerika ergens verwant waren aan onze Arnhemse leeuwen.
tal van fokprogramma's waar ook onderzoeken worden gedaan door de dierentuin, ook onder water. Wij zijn al jarenlang de grootste kweker van gevlekte adelaarsroggen ter wereld. En wellicht is het in de toekomst ook mogelijk om weer haaien en roggen te kweken die we in het wild kunnen uitzetten. Wat is het gekste wat hier is voorgekomen met twee duikers? Twee duikers onder invloed gehad. Hè. Die hebben we hier op heterdaad betrapt. Die wilden hier een duik in het haaienbassin gaan nemen. Dan kunnen de haaien zo van schrikken dat ze een hartaanval krijgen. Dus ja, daar waren we echt behoorlijk kwaad over. Straks veel muziek en gezelligheid tijdens de jaarlijkse markt in Groesbeek. Kom helemaal uit Rotterdam, hè? Ja, de muziek, hè? En de omgeving. Ja, toch? 6 jaar cel voor een 32-jarige vrouw uit Nijmegen. Ze liet haar 1 dag oude baby verdrinken in bad. Het kraamteam zag dat de vrouw met haar rug naar het badje was gekeerd. Het kindje overleed enkele uren nadat ze uit het water werd gehaald. En een grote brand vannacht bij een afvalverwerker in Wilp-Achterhoek. Een stapel bouwafval stond in brand. De rook was in de wijde omgeving te zien en omwonenden werd aangeraden om ramen en deuren dicht te houden. Uiteindelijk is het brandende afval bedekt met zand. Meerdere kinderen in Nijmegen bezetten gisteren hun speeltuintje, omdat die anders gesloopt zou worden. Ze wisselden elkaar zelfs af om ervoor te zorgen dat de bouwvakkers er niet bij konden. Wij protesteren! Wij protesteren! Ja, volgens de gemeente zijn de toestellen te gevaarlijk en wordt er ergens anders een nieuwe speeltuin gebouwd. De kinderen wilden koste wat het kost hun speeltuintje houden. Maar de actie had totaal geen succes. Ja, er werd gehuild vanochtend. Vol ongeloof kijken de kinderen naar de sloop van hun favoriete speeltuintje in de Edelsteenbuurt in Nijmegen. De speeltuin gaat helemaal weg. Wat vind je daarvan? Stom! De teleurstelling komt extra hard aan omdat de kinderen met alle middelen geprobeerd hebben de sloop tegen te houden. Wij protesteren! Ze hadden zich zelfs voorbereid op een lange bezetting. Slechts een dag wisten ze de gemeentelijke sloop tegen te houden. Ja, balen, niet gelukt. Er zijn te veel kinderen zijn naar de BSO en de opa's en oma's voor de opvang. Want die ouders moeten gewoon werken. Ik heb mijn dochtertje stond er in de eentje in de regen. Ja, dat gaat ze niet tegenhouden. De gemeente zegt te slopen omdat de speeltoestellen verouderd zijn en niet veilig. Renovatie zou te duur zijn. Want er zou geen budget zijn. Maar als je kijkt naar hoeveel mannen aan het werk zijn, hoeveel energie erin is gestoken. Dat zou ook een €3.000 kosten. En het zou ook €3.000 kosten om het te onderhouden. De gemeente zegt op een andere plek een nieuwe speeltuin te willen bouwen. Maar de kinderen moeten dan een gevaarlijke weg oversteken. Nu de oude speeltuin weg is, hebben de al ingeleverde protesthandtekeningen voor de gemeenteraad ook al geen zin meer. Dus heel slim gedaan vanuit de gemeente. Kinderen moeten een goede speelplaats hebben in de buurt. Anders kunnen ze niet goed spelen. Maar dat moet wel zijn. Al sinds 1983 bestaat de Groesbeekse jaarmarkt. Traditioneel de eerste dinsdag na de Vierdaagse. En dat is het moment voor Groesbeek om te laten zien dat het een dorp vol muziek is. Het moest nog een beetje loskomen aan het begin van de middag hier in Groesbeek. Maar volgens de bezoekers had dat een duidelijke reden. Ik ben nog een beetje vast in de ja. Even nog wat drinken. Maar als ze wat pilsje op hebben of zo, ja, dan komen ze wat losser. Hè? Dus dan over een uurtje of zo, dan komt dat wel. Ja, mensen in Groesbeek zijn genieten in stilte. Dat is een beetje bekend. Ze zitten allemaal lekker stil en kletsen met elkaar. Maar ze vinden het allemaal hartstikke leuk. En dat voel je als je op het podium staat. Het was een thuiswedstrijd voor de zanger uit Groesbeek. Het is superleuk om hier in Groesbeek weer te mogen spelen. Het is al een tijdje geleden. Mijn roots liggen toch wel echt in Groesbeek, mijn muzikale roots. Gezellig man, de Groesbeek. Kom helemaal uit Rotterdam, hè? Ja, de muziek, hè? En de omgeving. Ja, toch? Ik vind alles mooi. Ja. Jij leuk. Ik ben gewoon een feestmens. Ja, gewoon allemaal gezellige artiesten. Hè? En voor Helen Liebers. We zijn wel mee op de foto, dus dat kan niet meer stuk vandaag. Hè? En het weer. En tot zover het Gelders nieuws van dinsdag 23 juli. Meer nieuws vindt u natuurlijk terug in de Omroep Gelderland app. En ik wens u nog een mooie avond.
Goedendag. Vandaag trokken ook weer talrijke buien over Gelderland. En dat zorgde ook weer voor diepe plassen. Deze hond die genoot ervan. Maar ik denk toch dat heel veel mensen er zo bij liepen. Of in ieder geval fietsten met de poncho aan. Maar de komende dagen kan de poncho in ieder geval weer tijdelijk in de kast. Zien we ook goed terug op de weeranimatie waardoor dat komt. Dat regengebied trekt uiteindelijk weg richting Duitsland. Daarachter droge periode. Vannacht nog wel enkele sluierwolken. Maar morgen overdag flink wat ruimte voor de zon met aangename temperaturen. En ook donderdag is dat het geval. Dan gaan we zelfs misschien lokaal naar een zomerse 25 graden. Dan neemt in de loop van de dag wel weer de bewolking toe, maar het blijft wel overwegend droog. Dus de komende dagen toch even een stuk minder buien. Vanavond is lokaal nog wel een enkele regen- of onweersbui mogelijk, met name in het zuiden van onze provincie. Maar op verre de meeste plaatsen is het gewoon al droog met een mix van wolken en zon en temperaturen rond 17 of 18 graden. Uiteindelijk daalt de temperatuur vannacht naar zo'n 14 of 15 graden. Het is daarbij overwegend droog. Er komen dus wel wat sluierwolken voor en de wind die zwakt af, komt uit het noordwesten en is zwak van kracht. Morgen dus een aangename zomerdag. Temperaturen zo rond 21 of 22 graden met daarbij dus flink wat ruimte voor de zon. Er staat daarbij een matige noordwestwind en in de loop van de dag kunnen er wel enkele stapelwolken ontstaan, maar het blijft dus wel overal droog. Ook donderdag is dat het geval met dan gemiddeld zo'n 24 graden, maar lokaal dus wel naar die 25 graden met dan een mix van wolken en zon. In de loop van de dag wordt de bewolking wel dikker en dan volgt de dagen daarna een wisselvallig weertype op vrijdag en zaterdag met dan 22 of 23 graden en regelmatig buien. Ook zondag nog een enkele bui, maar vanaf dan wordt het wel een stuk droger en de temperatuur zet dan langzaamaan weer een stijging in. Tot de volgende keer!